Laten we nu dan kijken wat Sirona te melden heeft hier binnen. Want dat was onze volgende sidequest. Glad you came. Sirona, wat heb je te melden? Hello, Sirona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgok? Ja. I did, thank you. We had a good conversation. He sends you his best. Glad to hear it. I shan't ask for details of your little chat, and I'll refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be, whatever your plans. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something? I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. Dorothy I don't believe Sprottle. I've met Mrs. Sprottle. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stayed with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so Dan moet busy op lately, familiebezoek. I've Social not been as call. attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, Doos met oude brieven. full of old letters and such. Tuurlijk. Why does Mrs. Sprottle keep a supply of Wiggenweld potion on hand? Dot's a skilled potioneer. She's been supplying travelling vendors with Wiggenweld potion. An ordinary precaution that has, unfortunately, become a necessity, what with Ranrock's loyalists disrupting the trade routes. Ja, dat geloof ik. Why did Mr. and Mrs. Sprottle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young. Dot found it when she was clearing out a closet. Can't imagine what's in there. Probably terribly theatrical. The ramblings of a teenage witch and her friends. Klinkt goed. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest, I'd imagine it contains some lovely memories. Nou, we gaan het I'll try to go and see her when I can. bekijken. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aidan was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. Ik ben benieuwd. You'll find the hamlet just north of A Hogsmeade. friend indeed. Please do give Dot my love. 500 meter. Nou, we hebben daar nog wel een fast travel, denk ik. World map. Hebben we hier een fast travel? Nee. Nee, we hebben deze. En dan kunnen we daar vandaan met de bezem de goede kant op vliegen. Dat vind ik wel een goed idee. I've always said that travel broadens the Revelio. Travel broadens the mind. Bezempje. Kijk, dan gaan we daar naartoe. Er zijn nog wat knalballonnen. Laten we die even meepakken. Hier is een dierenpoot. Betekent dat... Kijk, dat betekent beestjes. Dat zijn kikkers. Giant Purple Toad. Collection updated. Lekker hoor. Collection updated. Giant Purple Toad. Oh ja, ballonnen waren hier nog. Daar ook. Daar ook. Ik dacht, laten we die even meepakken. Hier is ook een fast travel point. Kijk, laten we die ballonnen, als die dan toch op de route zijn, hè. Laten we ze dan maar meepakken. Oh eens. Er wordt hier gevochten op de berg. Ik zie daar nog een ballon. En daar in de verte is een hele string van ballonnen is hier. Seems a pleasant enough little place. Ik mis die ballon ook. Lekker. Ik moet wel de vliegroute aanhouden. Kijk, deze hadden we gemist. Zullen we die dan nog even pakken? Dat heb ik ze volgens mij allemaal hier wel gehad. Kijk.
En hier moet ik dan zijn. Ah, Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Where to find Mr. Sprottle. Kijk, spullen genoeg. Hier, kisten, loertjes. Allemaal meenemen. Ziet er volatile uit. Een rood tonnetje ziet eruit alsof het ontploft. Revelio. Revelio. Kijk, een field guide page. Altijd meenemen. Ik kan hier nog omhoog. Oh, wat doet hij? Wat doet hij? Ik val dood. LOL. What the fuck? Wat een man. Hij springt gewoon van het balkon af terwijl ik dat op die trap af wil lopen. Het scheelt dat ik gewoon wel hier span bij die trap. Jongen. Revelio. Kistje. Kijk, hier kan ik nog naar binnen. Hier kan ik niet naar binnen. Waarom kan ik hier niet naar binnen? Er is nog iets boven. Zie je dat? Er is een bovenverdieping. Ah, Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Level 1 lock. Oké. What do we Level have 1 here? lock. Revelio. Wat doen we even hier? Hey, zo'n aap. Lekker hoor. Maar die apen die kunnen we alleen maar 's nachts pakken. Er is hier ook nog een sidequest. Nog een sidequest. Ik ga eerst eventjes naar de map. Dan maak ik het 's nachts. Want dan kan ik die aap pakken die hier binnen is. Het zijn allemaal van die collectibles die we toch moeten pakken, hè? Mine now, dummy guys. Ik weet niet of ik daar dan zomaar naar binnen mag lopen. Hier wonen gewoon mensen natuurlijk. Demi guys, van mij. Hup, ik ben weer buiten. Die quest is nu locked. Omdat ik daar natuurlijk Shane Bardolph thought dark magic 's nachts niet kan zijn. Revelio. Hogwarts played a hand in his disappearance. Kijk, hij is nu locked. Dit moet ik doen. Hello, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. Ja, altijd my helpen. darling Aiden used to collect hawklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, Horklums Thank heb ik wel you. een hoop van op zak, volgens love mij. of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some hawklumps for me, I'd be happy to compensate you Ik for heb your nog wel wat time. horklums op zak. Kijk, believe it or not, I have some for... Hier, hup. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aiden died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aiden took ill when he was collecting hawklumps on his way to see her. He made it Cavern home, moeten we naartoe. but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawklumps and collect the box of letters there. Nou, klinkt goed. Sirona said she lived with you during the summers when she was at Hogwarts. What was she like? Oh, goodness.
Well, she was almost exactly like she is now. Charming, good head on her shoulders, taking care of everyone. I can't tell you the fun we had when she and her friends would visit us during the year, all buzzing about, practicing charms. Talented group. Her friend Mirabelle was a genius in the garden. Learned it all from her muggle parents, if you can believe it. Do you remember anything about the letters you put in the box? Oh, of course. A few letters from some of her school friends. Mooie herinneringen. Ja, Some nice ja, memories. I even included a letter Sirona had written to me when she was staying with us. Thought she might enjoy reading it. I know when I read writing from my youth, I'm always astonished at how much I've changed, and yet remain the same. Thank you, Mrs. Sprottle. Nou, dan gaan we Thank maar op you. zoek naar de I'll be bak here if met you are brieven. able to collect those hawk clumps. Ik heb jouw horklumps al And gegeven, the vendors jongen. I help would greatly appreciate it. Nee, nou ben ik benieuwd. Bardo Find and enter the should have cavern. returned by now. Had by dark wizards he was. Find and enter the cavern. Er is hier ook een bandit camp. Zullen we die ook nog even meepakken? Slice an ass while the duelist while they're casting Reducto. Wat? Confringo! Hier is steen in je bek. Levioso! Hij valt van de map af. Huts. Collect, collect. Kijk, dan hebben we deze camp. Kunnen we even raiden. Kijk, collection Rebellion. updated. Zijn hier nog wat plantjes? Hop, hop, hop. En dan gaan we weer omhoog. Hierboven is die grot waar ik moest zijn. Kijk. This must be the cavern Mrs. Sprottle mentioned. Kijk, hier zijn ook die horklumps. Hier is ook... Wat is dit? Horklump Hollow is de cavern. Waar ik dus op zoek moet naar Still een need to visit the cave to Sirona's find Sirona's letterbox box of en letters. Sirona's Perhaps letters I'll 0 find van de more. 5. Let's have a look around. See if I can find that box of letters. That's all the hawk clumps for now. Mrs. Sprottle should be pleased. Confringo! Bam, dat kan kapot. Dat dacht ik al. Ik kan ook zwemmen. Revelio! Oh ja, wacht. Dit is weer dit. Lumos! Dat hebben we eerder gezien, deze gekke planten. Confringo! Kijk, die planten die vluchten voor licht. Maar het waren niet de letters die ik zocht. Revelio! Zo blijven wij nog even zoekende. Hier kan ik een jump maken. Zie je dat? Hier liggen nog wat zakjes. Het is dit zijn niet de letters. Accio! Dit kan kapot. Alles kan kapot. Revelio! Alles pakken wat we pakken kunnen. Dit is de looproute, lijkt het. Een troll. Either I'll have to fight that troll, or avoid it altogether. Defendo! Confringo! Ik heb die troll in die kooi daar gedouwd. Oh. Ik wilde een skill doen. Maar in plaats daarvan liet ik mezelf slaan. Confringo!
Ik gooi wat kommetjes in zijn bek. Hier, dit wilde ik niet. Ancient Magic. Die troll is namelijk veel te hoog level voor mij. Confringo. Potato. Stupefy. Stupefy. Superfy erachteraan. Defender. Combo's maken is goed. Stupefy. Superfy. Bam. Confringo. Bats. Bats. Goed woord. Hey, dit zijn allemaal Ancient Magic charms. Confringo. Levioso. Potato. Stupefy. Gebruik combo's. Confringo. Gebruik Ancient Magic. Defender. Confringo. Baas. Hier. She's Kom probably ik vol. found in London. Pak jou. Troll bogies. Revelio. Revelio. Nou, die hoorklums, dat is leuk. Wat is dit? Dittany leaves, dat hebben we nodig om dingen te maken. Wat is hier? Niks. Ik ben nu aan het zoeken, hè. Waar is de doorgang? Hier is de doorgang. Ja, hier is de doorgang. Ik probeer alles mee te nemen wat ik mee kan nemen. Oh, al die letters liggen hier gewoon los. Ik dacht, ik moet op zoek... Kijk. Hier is Sirona. Nou ja, als je het wil lezen, pauzeer het scherm. Philomena. Ja, kijk, dit zijn al die klasgenoten. Dit zijn al I die think that's klasgenoten. everything. I should take this box of letters to Sirona. She'll be glad to have it back. Komen we uit in de Forbidden Forest. En ik heb nu en de letters en de doos los van elkaar gevonden. Revelio. Return the box of letters to Sirona. Dan gaan we gewoon fast travelen, toch? Dat lijkt me het makkelijkst. Er staan daar 2 vijanden. Nee, ik ga gewoon fast travelen. Ik ga niet voor 2 vijanden daar helemaal omheen lopen. Fast travel, terug naar Hogsmeade. En dan komt dat ook wel weer goed. Here I come. Sirona, ik heb jouw shit gevonden. En nu? Het is ook nacht, hier is niemand. Revelio. Is hier niet zo'n aap dan? Dit zijn allemaal sloten. Dat ziet eruit als zo'n... Nee, dat is een hangslot. Ik dacht dat het zo'n aap was. Hello, Sirona. I have good news. I was able to provide your friend Mrs. Sprottle with some hawk clumps for her Wiggenweld potion, and I found your box of letters. Precies. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. Lekker hoor. I wondered about some of the letters in the box. Of course. It appears most of the letters were from fellow students. Ja. One of the letters mentions Quidditch practice. Did you play? I did. Was the Ravenclaw Seeker for 3 years. Oh, Merlin's beard. I adore Quidditch. Nothing like the feeling of catching the golden snitch when your team's down by 140 points. I'll never forgive Professor Black for cancelling it this year. I missed cheering for Ravenclaw. We could have cheered them on together. I saw a letter from someone named Mirabelle. Is that Professor Garlick? It is. Still one of my dearest friends. Ah. I know she wouldn't mind you having seen that letter. She and I are of a similar mind, especially when it comes to young people. We believe experience to be an invaluable teacher. To borrow a phrase from Mirabelle, it's a joy to see anyone blossom, but particularly one who doubted they ever would. Precies. Daarom ben ik ook docent geworden. I spotted a letter from you to Mrs. Sprottle. You two seem to have a lot of fun together. We do. She taught me so much during my summers with her and Aiden. I shall be the first to admit that adolescents aren't always the easiest to understand. And not everyone was as kind to me as the Sprottles. But the depth
of their kindness, and that of so many of my friends, got me through, well, got me through some challenging times, to put it mildly. I'm glad I could be of help. Nou, hebben we die Sprottle vrouw weer sends mooi her geholpen. best. Don't know what I'd have done without her and Aiden. Thank you, again, for helping her, and for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. Kijk, a friend indeed. Hebben wij ook weer compleet. We gaan ook een leveltje up. Dat is mooi. We hebben weer wat nieuwe items gevonden. Maar die zijn weer slechter dan wat ik al heb. Dus dat kunnen we niet aandoen. Ja, dat kunnen we wel doen, maar daar hebben we geen zak aan. Nieuwe inventory items. Kijk, al die brieven natuurlijk. Een talent point. Kijk, ik heb nog 1 stealth ding die je kan kiezen. Kijk, dus dat pakken we gewoon. Stealth, 4 van de 4. Kom maar op met de stealth sections. We hebben weer nieuwe enemies gevonden. Hier een witte troll hadden we gevonden deze keer. We hebben weer een nieuwe skill unlocked door exploration. We hebben een nieuwe deze gevonden voor aan de muur. We hadden die bandit camp nog geraid. Kijk, daar krijgen we ook allemaal items voor. En dan hebben we alles weer afgetikt. Dus dan gaan we deze video hier weer beëindigen. En dan zien we jullie graag weer in het volgende deel. Taking down that troll in the village Joejoe. circle.